Duitsland, volgens mij ga je daar aan speer. Ja, heel erg goed nu op dit moment. Ik sta in hitparades, al een weekje of 10 volgens mij, zag ik. En vorige week is weer gestegen, 10 plaatjes. En volgende week, het weekend van 9 augustus. 9 augustus zit ik dan in Immerwiede Sonntag weer. Ja, het is heel apart, heel mooi om mee te maken. Ik heb al een keer vaak ingestaan. En dat is wel de show die ik het mooiste vind van Duitsland. En daar sta je in, hè? Dat is jongensdroom. Nou, het mooiste is altijd achter de schermen, vind ik altijd zo prachtig. Hè? Dan denk ik hoe het daar aan toe gaat. In Nederland is het ook allemaal heel mooi, hè? Maar ik heb natuurlijk heel veel shows gedaan in Nederland. Van Nederland Muziekland tot Paul Leur Show. En heb je eigenlijk heel veel shows al gezien. En in Duitsland kom je net kijken. En dan kom je gelijk kijken al bij een van de grootste shows van Duitsland. En dan, ja, dat is 1 minuut voordat ik op moest, of 3 minuutjes voordat ik op moest. Toen kwam even de mevrouw die alles strijkt daar. Die kwam nog eventjes mijn blouseje pakken, even snel nog een keer strijken. En heel apart, je kan het niet uitleggen. Ze zijn dus zo gefocust dat alles goed moet gaan. Ik ga ook vrijdags daarheen en vrijdagavond hebben we een soundcheck. En dan zaterdagochtends een soundcheck. Zaterdagavond de generale doorlopen. En zondagochtends is dan eindelijk ben je op tv met 3 minuten 20, zeg maar. Betekent nu Nederland op de tweede plek? Nou nee, ik heb net een nieuw album in Nederland ook uit. En dan zijn we ook vol met promotie aan de gang geweest. En hebben we ook eigenlijk hetzelfde gedaan als altijd. Alleen ja, mocht ik dadelijk 3 optredens in de weekend in Duitsland hebben, ja, kan ik niet in Nederland zingen. En dat is wel eventjes waar je voor kiest op dit moment. Maar ja, wel heel leuk om te doen.